Hoe oud is de Zeeuwse vlag? Hup, de auto in. Op weg naar de deskundige. Mijn naam is Peter Seinke, ik ben historicus en ik werk bij het Zeeuws Archief in Middelburg. En ik hou me dus met de geschiedenis van de provincie en de verschillende steden in de provincie bezig. Dus u weet hoe het zit? Dat denk ik wel, maar dan is het misschien leuk dat we ergens anders heen gaan. Ik stel voor naar het provinciehuis. Ligt hier de oplossing van ons raadsel? In tegenstelling tot wat veel mensen denken, is die Zeeuwse vlag helemaal niet zo oud. Hij is pas ontstaan in 1949. Toen heeft jonkheer Schorer, lid van Provinciale Staten, een ontwerp gemaakt. En dat is door Provinciale Staten ook aangenomen als de Zeeuwse provincievlag. Niet zo oud dus, maar vlaggen zijn natuurlijk in wezen veel ouder. In de middeleeuwen had je al vaandels en vlaggen en eigenlijk gaan ze zelfs tot de Romeinse tijd terug. De huidige vlag is natuurlijk wel een hele mooie, typische Zeeuwse vlag, want het wapen van Zeeland vormt eigenlijk het hart van die vlag. En die golven, dat water, dat zit er ook heel duidelijk in. Dat is duidelijk. Maar waarom hoort het bij het Zeeuws DNA? Ja, ik vind dit wel zo'n wezenlijk onderdeel van het Zeeuwse DNA. Blauw, wit, land en water en in het midden ook nog dat Zeeuwse wapen. Ja, hoe Zeeuws wil je het hebben? Missie geslaagd. Toevoegen aan de database.